Ruim 100 vrijwilligers waren dit weekend in touw om de buitengebieden op te ruimen tijdens de World Cleanup Day. Pelema schoon dus, dat gebeurde in de hele gemeente, waaronder hier in Grashoek. Ik vind het altijd belangrijk om iets te doen. Dus ik denk, ja, nou het moment hebben om dan echt betekenis te maken samen met andere mensen, ja, dan neem ik daar graag aan deel. De oogst is plastic, een spatlap van een auto hebben we gevonden en ja, van alles wat. En deze. En speelgoed. En wat is dit? Ik denk gewoon een zelfgemaakt geweer. Ja. Het lag ergens tegen een boom aan, best wel ver van een huis vandaan. Dus ik dacht, ja, misschien is die vergeten, dan kan je hem beter dan meenemen. Waarom doe jij mee met deze actie? Omdat ik graag mijn steentje wil bijleggen en te zorgen dat de plastic soep weggaat. Want eigenlijk is het gewoon erg. En daarom wil ik graag helpen. Het moet toch proper zijn en netjes voor de dieren. Hè? Want er zijn al vuile dingen genoeg in de wereld. Hè? Ja. Waarom doet u mee? Helpen dan. Waarom ik meedoe? Om het hier netjes te houden. Ik vind nu wel dat het toch wel redelijk netjes aandoet. Maar hier en daar vind je nog wel. Gelijk hier rond dat plaatsje waar mensen kunnen uitrusten, vind je wel af en toe iets. Maar in de bossen vind ik het heel netjes, want ik ga alle dagen wandelen met de hond en praktisch niks te vinden. Is het hier ook een beetje netjes of valt het tegen? Ja, één stukje viel wel tegen, want daar was het wel heel erg en er lag heel veel langs de kant en vooral ook heel veel energiedrank. Maar één stukje lag gewoon bijna helemaal niks. Maar dat was ook een wandelpad, daar komt bijna niemand. Ik vind het niet goed hoor. Maar ja, in de maatschappij van dit is het natuurlijk is het gewoon zo. Het is niet anders. Wij hadden dat in onze jeugdjaren was dat niet. En nu is het allemaal aanwezig. Wordt allemaal in die verpakking gedaan. En iedereen drinkt het en eet het en gooit het weg. Als ze een pizza willen maken, dan hebben ze de pizzadoos. Of hebben ze, en die gooien ze uit het raam of langs de weg. Plekjes van Red Bull staan met stip op de eerste plaats van meest aangetroffen zwerfafval in Nederland. En vorig jaar stond de energiedrankproducent nog op de derde plek. Bierbrouwer Heineken is gestegen van de vierde naar de tweede plaats. Daarna volgen McDonald's en Marlboro. Als iedereen zo'n klein stukje bijdraagt, dan krijg je een hoop gedaan, denk ik. Hoe is de oogst tot nu toe? En ik hoop dat jong geleerd is oud gedaan. En dat we voor de toekomst van onze nieuwe generatie, dat ze de bewustwording hebben. Dat ze in ieder geval niet weggooien en thuis in de prullenbak doen. En dan hoeven wij hopelijk niet meer rond te lopen.